dit. Test? Ja. Even wat ruimte maken. Het is december 1943. Zwaar ploegende Engelse bommenwerpers door de lucht, de donkere nacht, over het Brabantse land. Ze hebben hun bommenlast losgelaten boven de Duitse industriestad Essen in het Ruhrgebied. En veilig zijn ze door de Duitse luchtafweer heen gekomen en vliegen nu weer boven Nederlandse bodem. Op weg naar hun basis in Engeland. De zoveelste vlucht is voorbij. Tenminste, bijna. Ze zijn nog niet thuis. Maar ze hebben het alweer overleefd. Ze hopen in de nanacht weer veilig thuis te komen. En zo vliegen een formatie van een 9-tal bommenwerpers in de richting van Engeland. Maar dan klinkt er opeens door de intercom van het vliegtuig de stem van de captain, van de piloot. Vijand op 8 uur. Staartschutter, gereed houden. En Jack, de staartschutter die helemaal achter het vliegtuig zit, zet zijn mitrailleur klaar en kijkt naar de kant waar de piloot heeft heen gepraat. En dan zien ze daar in het donker, zien ze er opeens een Duitse nachtjager naderen, die van het vliegveld Eindhoven is opgestegen en sein heeft gekregen dat de bomwerpers naderen. Ze zullen die vijanden, ze zullen er weer proberen neer te schieten, dat ze Engeland niet zullen bereiken. En fel kletterende mitrailleurkogels tegen de zijkant van de bommenwerpers aan. Maar Jack die zit achter zijn mitrailleur en de banden met de kogels vliegen door de mitrailleur en hij schiet fel terug. En de Duitser vliegt verder, in de donkere nacht verdwijnt hij. Maar ze zijn op hun qui-vive, want hij kan zo terugkomen. En inderdaad, met een grote bocht is de Duitse nachtjager om de formatie heen gevlogen. En dan is opeens een aantal wolken voor de maan weggaan. In het maanlicht zien ze hem weer aankomen. Daar komt hij aan. En Jack zit klaar om te schieten. Maar de Duitsers schieten ook al. En Jack schiet terug. En ook andere bommenwerpers schieten op de Duitse nachtjager. En opeens een steekvlam schiet er uit de linkervleugel van het vliegtuig omhoog. Ze zijn fel geraakt. En Jack houdt zijn mitrailleur stil, want de nachtjager is al verdwenen. Maar hij ziet de vlammen uit de vleugel omhoog komen. Dan klinkt opnieuw de stem van de piloot door de microfoon, door de intercom van het vliegtuig. Jongens, ik ga duiken om te proberen om die vlammen te doven. Hou je schrap. En meteen duikt het vliegtuig naar beneden met een felle duik. En dan trekt de piloot het vliegtuig weer omhoog de lucht in. Maar wat hij gehoopt had is mislukt. In plaats van dat de vlammen gedoofd zijn door die snelle luchtstroom, zijn ze extra gaan vlammen en de linkervleugel brandt als een fakkel. Dat gaat niet goed. Dat gaat niet goed. Want als straks die vleugel afbreekt, is het vliegtuig stuurloos en zullen ze neerstorten. En daarom klinkt opnieuw de stem van de piloot door de intercom. Jongens, springen! Jack, jij als eerste! Jack maakt zich los en springt uit het vliegtuig en zweeft aan zijn parachute naar beneden. Even later volgt de rest van de bemanningsleden. En als laatste verlaat de piloot zijn vliegtuig. Dat nog een ogenblik stuurloos, brandend als een fakkel doorvliegt. Dan met een snelle duik naar beneden duikt. Met een daverende klap op de grond terechtkomt. Waardoor de donkere nacht een ogenblik wordt verlicht door het brandende vliegtuig. En door de lucht zweven een aantal mannen naar beneden. Een 3-tal komen in de buurt van het vliegveld Eindhoven terecht. En uitgerukte Duitse patrouilles hoeven er niet veel werk voor te maken om de neergekomen bemanningsleden te vinden en ze gevangen te nemen. En alle 3 denken ze, en Jack. Jack was het eerste eruit. Waar zou Jack zijn? Nou, Jack die zweefde ook met zijn parachute door de lucht. En die kwam terecht in een groot bos.
En hij smakte door de kale boomtakken heen en bleef toen met zijn parachute aan een boom hangen. Nou, daar bengelde hij. Tussen hemel en aarde. Hij keek naar beneden. Donkere bos onder zich. En boven zijn parachute zat vast in de takken. Hoe zou hij eruit komen? Maar toen hij uitgebengeld was en eindelijk stilhing, maakte hij voorzichtig de riemen van zijn parachute los, greep zich aan de takken beet en wist toen langs de takken van de boom naar beneden te klauteren tot hij veilig op de grond stond. Zucht van verlichting ontsnapte zijn keel. Veilig de grond bereikt. Waar zouden de andere jongens zijn? Hij ziet ze niet. Hij weet niet waar ze zijn. Ja, hij kijkt nog naar zijn parachute. Eigenlijk had hij dat ding moeten verbergen. Maar ja, dat lukt hij niet. Maar als ze gaan zoeken, zullen ze hem vast vinden. Daar moet hij zelf maken. Uit de buurt te komen van zijn parachute. En zo vindt hij zijn weg door het donkere bos heen. Verder weg van zijn parachute. Steeds verder door het donkere bos, door het donkere bos, door het donkere bos. Totdat hij bij een bospad komt. En dan ziet hij bij het bospad, daar staat een grote stapel blokken hout opgestapeld. Gekloofd door mensen, houthakkers of wie dan ook. En ja, de bomen zijn kaal, het is winter, het is december natuurlijk. Ja, struikgewas ook. En ja, dan vind je moeilijk een plek om je te verschuilen. Maar toch, achter die hoop blokken, daar ziet hij toch een stuk struikgewas. En daar zal hij zich toch proberen te verstoppen. En dan morgen maar weer zien als het licht wordt. Maar als hij net in die struiken een plekje wil zoeken, zakt hij opeens naar beneden. En er zit een heel gat eronder. En hij laat zich in dat gat zakken. En denkt hij, nou zit ik hier een ogenblik veilig. Wacht dan maar wat de morgen zal brengen. Aan de rand van de bossen, daar staat een grote veeboerderij. En omheen liggen weilanden en akkers. Die liggen nu allemaal verstild in de kilte en de koude van de decembermaand. Maar binnen in de boerderij, daar is het warm. De stal staat het vee. En dat geeft de behagelijke warmte van een stal vol vee. Sommigen van jullie kennen dat. Maar ook in het voorhuis is het warm, want er brandt de kachel. Een grote kachel waar van die grote houtblokken in zitten. Maar ja, het houthok, dat begint al aardig leeg te raken. En daarom zegt boer Versteeg, de eigenaar van de boerderij, tegen zijn zoon Rinus, een jong van een jaar of 14. Hij zegt, Rinus, neem jij de handkar eens even mee en ga eens naar het bos. Je weet wel waar die houtstapel staat, hè? En haal eens even wat blokken, want we moeten vanavond ook nog warm zitten. Goed, vader. En Rinus schiet zijn klompen aan, trekt een warme jas aan, haalt de handkar uit de schuur en trekt die met zich mee het erf af, de veldweg op. Tot hij de bosrand bereikt, het bos in. Hij weet wel waar die houtstapel staat. Hij is het wel vaker geweest. En zo zet hij zijn karretje neer bij die houtstapel. En pakt die blokken. En blokken op het karretje. En hij gooit er nog meer op het karretje. En hij gooit er nog meer op het karretje. Het is wel koud, maar hier krijg je er toch nog even warm van. En een ogenblik staat hij stil. En hij fluit een deuntje. En opeens kijkt hij om zich heen. Hoort hij nou wat? Was daar nou iets? Kijkt om zich heen, hij ziet geen mens, geen beest. En hij loopt dus om die houtblokken heen. En opeens staat er een man voor hem. Een jonge man, in een donker pak. En die kijkt hem aan met een vriendelijk gezicht en zegt, How are you? How are you? Huh? Dat is Engels. Ja, Rinus zit al op de hogere school en dan heb je al een beetje Engels geleerd. Engels? Dan. En opeens herinnert hij zich dat vader vanmorgen nog vertelde dat er vannacht een luchtgevecht was geweest. Ja, Rinus had er niks van gemerkt hoor. Hij had geslapen als een os. Maar vader vertelde dat er een van de vliegtuigen was een eind verder neergestort. En wat zou er met de bemanning gebeurd zijn? Ja, dat wist hij ook niet. Maar zou dit er eentje zijn? Een piloot uit een vliegtuig? Daar moest hij voorzichtig mee zijn. Ja, hij heeft op school Engels geleerd, hè. Maar om nou in het Engels te praten, dat... how ben you? Maar de man begreep het wel. Hij zegt, I'm Jack. I'm from the plane in the night. Oh ja, dan begrijpt er eens.
Het is een piloot uit dat vliegtuig. En die is hier neergekomen. Maar dan begrijpt Rinus ook, ik moet hem helpen, want hij weet de Duitsers zullen hem wel zoeken. En als hij gevonden wordt, en hij denkt bij zichzelf, dan moet ik thuis, ik moet vader gaan waarschuwen. Ik moet hulp gaan halen. Maar die piloot kan niet mee, want, stel je voor, I will help you. Hoe zeg je het ook alweer? Wanneer het is donker, in the night. Ja, in the night. Oh yes, Jack, die snapt het. En de Germans, Duitsers, die zoeken je. Dus voorzichtig zijn. Verbergen. Ja, Jack snapt het. De jongen wil zeggen, als het donker is, dan komt hij me halen, komt hij me redden. En ik moet me nu verstoppen, want de Duitsers kunnen komen om mij gevangen te nemen. Oké, is het daar. En Jack die gaat weer terug. En die zakt in een gat, maar hij verzamelt eerst nog een heleboel takken. En hij verzamelt een heleboel bladeren. En die neemt hij ook mee. En hij laat zich in dat gat zakken waar hij de halve nacht al gezeten heeft. En dan gaat hij wat liggen en trekt al die takken over zich heen en die bladeren over zich heen. En zo bedekt hij zich en ligt hij. En dan zakt hij van vermoeidheid in slaap. Rinus die holt op zijn klompen naar huis toe. Bospad af, de veldweg op, naar huis, naar het erf. Maar net als hij het erf op wil lopen, schrikt hij geweldig en hij staat op stijf stil. Dan ziet hij soldaten. Duitse soldaten op het erf. Die grote pothelmen. Duitsers. En hij heeft net. Hij blijft staan en hij wil zich wel omdraaien, maar dan klinkt er een stem. Kom maar hier! En als Rinus nog een ogenblik aarzelt, dan opeens klinkt er een schot. Pang! Ja, net over je hoofd heen. Rinus die schrikt en hij loopt naar de soldaten toe en een van de soldaten zegt, wat moet je hier? Ik woon hier. Miet. En de soldaat neemt hem mee naar binnen en dan komt hij in de grote woonkeuken. En ja, daar zitten zijn vader en zijn moeder aan de tafel met zijn zusjes. En daarnaast staat een Duitse officier. Die verstoord opkijkt als die soldaat binnenkomt met de jongen. Wat is dat? Ja, die jongen die kwam eraan rennen en toen hij ons zag wilde hij omkeren. En toen wilde hij weer vandoor gaan, maar wie ben je? En dan richt vader zich even op en zegt, mijn zoon. Mijn zoon? Waar kom je vandaan? Uit het bos. En wat moest je in het bos? Hout halen. Voor de kachel. En waar is dat hout dan? Hout? Oh ja, denkt Rinus. Ik heb die kar in het bos laten staan. Die staat nog bij de houthoop. En de Duitse officier kijkt de jongen doordringend aan. En hij ziet in de ogen van de jongen schrik en angst. Die jongen die is ergens van geschrokken. Die jongen heeft waarschijnlijk iets gezien. Zou die soms? Meteen blaast hij op een fluitje. En van alle kanten komen de soldaten aan die huiszoeking doen in de grote boerderij. En ze komen bij hem. En ze zeggen, hij zegt, meekomen. Die jongen gaat ook niet. De jongen moet mee met die Duitsers. Moeten ze gaan zoeken? Moet hij mee en anders? En vader staat op en zitten. En een van de soldaten krijgt bevel om in de keuken te blijven, om het boerengezin te blijven bewaken. En zo moet Rinus mee. En de soldaten gaan met hem mee en de officier die loopt naast hem. Maar buiten is de lucht helemaal betrokken. De lucht is heel dampig geworden. Je zou denken of het gaat sneeuwen of het gaat mistig worden. En zo lopen ze het erf af. En ze lopen de veldweg af. Rinus moet de weg wijzen waar de houtbult staat en waar zijn karretje staat. En met knikkende knieën, met een bonzend hart loopt hij naar de Duitsers. Met de Duitsers mee. En zijn vader en moeder kijken hem door het raam na. En in hun hart klinkt een woordeloos gebed op tot God in de hemel. O God,
bewaar onze Rinus. Maar bewaar ook hem die misschien als een vluchteling in het bos vertoeft. Wij weten het niet. Ja, zo komen ze in het bos, hè. En dan moet Rinus de weg wijzen. Ja, inderdaad, het is niet gesneeuwd trouwens, hoor. Het is mistig, hoor. Het wordt steeds mistiger. Het is net alsof er een deken over de aarde wordt heen gelegd. Waardoor je steeds minder kan zien. Maar ja, daar staat toch die hoop hout. En daar staat ook dat karretje wat nog half volgeladen is met houtblokken. Hier is het, zegt Rinus. Zwoegen, zegt de officier. Hij blijft naast Rinus staan. En daar verdwijnen soldaten in het bos. En daar verdwijnen soldaten in het bos. En ze zoeken en ze zoeken. Ze komen ook langs dat bosje. En in dat bosje, in dat gat onder die takken, onder die bladeren, ligt Jack. Maar Jack slaapt. Hij slaapt de slaap des gerusten. En het is maar goed ook dat hij slaapt. Want als hij wakker was geweest, werd hij misschien verteerd door de spanning. Door de spanning en door de zenuwen. Dat hij gevonden zou worden, dat hij gegrepen zou worden, dat hij gevangen zou worden genomen. En als hij wakker was geweest, had hij misschien door een onbeheerste beweging zichzelf kunnen verraden. En nu ligt hij zo stil te slapen, als een dier in zijn hol, onder de takken en de bladeren. En de soldaten gaan langs hem heen, onbewust dat hun prooi vlak bij hen ligt. En de mist wordt steeds dichter over de velden. En de mist wordt ook in het bos steeds dichter en dichter. En de officier begrijpt wel van, zo vinden we nooit iemand. Als er hier tenminste iemand te vinden is. En opnieuw blaast hij op zijn fluitje. En overal uit het bos komen strompelend, want je moet goed uitkijken waar je loopt. Komen die Duitse soldaten tevoorschijn en ze komen bij de officier. Ze zeggen van, morgen komen we weer terug. En zo keren ze terug met Rinus terug naar het boerenerf. Opnieuw blijft het karretje met de houtblokken achter. En ze lopen het bos uit. En ze lopen de veldweg uit. En ze komen op het boerenerf. En zonder naar Rinus om te kijken, klauteren ze in de legerwagen die er staat. En een dof geronk vertelt even later dat de soldaten vertrokken zijn. En Rinus is thuis. In de donkere avond, door de mist nog steeds over de velden en het bos ligt, lopen twee mannen over het bospad. Ze komen daar weer bij ons ondertussen bekende houtstapel. Daar staat nog steeds het karretje van Rinus, half gevuld met blokken. En dan blaast de een op zijn vingers en die fluit zachtjes op zijn vingers. En de andere zegt, friends. Hey, we are friends. En even later horen ze dat gekraak. En ze horen dat geritsel van bladeren en van takken. En dan staat er opeens Jack. We are friends. We zijn vrienden. We will help you. Wij zullen je helpen. En zo lopen drie mannen even later. Door de duisternis van de donkere avond. Door de mist in de richting van de boerderij. Het is een aantal maanden later. Maart 1944. In het zuiden van Duitsland is een krijgsgevangenenkamp. En in dat krijgsgevangenenkamp krijgt Captain Tom, de piloot, die krijgt een Rode Kruisbrief. En hij opent die brief. En hij leest. En hij roept door de barak. Hey Rick, Harris, kom hier. Jack is at home. En zijn beide collega's en vrienden komen naar hem toe. En ze buigen zich over het Rode Kruisbriefje. En ze lezen de enkele woorden die erin staan. Dat Jack, hun collega, is veilig in Engeland aangekomen. God zij dank. Hij is vrij. En oh, wat verlangen ook deze jonge mannen, die nu al zo'n poos gevangen zitten, naar de vrijheid die hen is ontnomen.
In diezelfde periode, maart 1944, brengt de postbode ook een Rode Kruisbriefje op die boerderij, weet je nog, daar bij de bossen. De boerderij van Boer Versteeg. En die kijkt vreemd op als hij zo'n Rode Kruisbrief krijgt. Van wie zou dat zijn? En maken hem open. En ze lezen. Vrouw, moet je eens horen. Jack is thuis. Veilig aan de overkant. God zij dank. Weer vrij. En oh, wat verlangt ook dit boerengezin dan. Naar de vrijheid die hen is ontnomen. Een vrijheid die wij vandaag, 80 jaar, nog steeds mogen genieten. God zij dank.